André, we zijn wel op een heel bijzondere locatie nu, hè? Ja, we zijn op de maan. Het is net echt hier. Waarom zijn we hier? We zijn hier om onze nieuwe theatershow voor te bereiden. Space Academy Missie Maan. Een theatershow vol verhalen, video's en live experimenten. Heb je er zin in? Ja, absoluut. Ik wil mijn hele leven al naar de maan. En met Space Academy gaat het eindelijk gebeuren. Koop nu je tickets via andrekuipers.com of bij een theater bij jou in de buurt. Voor Space Academy, Missie Maan.